Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Ik ben Jasmin van Jasad en deze video gaan we wat heel leuks uitproberen, reviewen, unboxen, de hele reutemeteut. Ik zag het langskomen en ik dacht, dit moet ik hebben. Mijn innerlijke kind werd weer wakker, herinneringen over creativiteit toen ik klein was, kwamen we allemaal naar boven en ja, ik wou het gewoon proberen en ik dacht, misschien is het wel heel leuk als ik dat met jullie ga proberen. Dus wat gaan we deze video doen? Wij gaan deze video schilderen op nummer. Ik zag dit langskomen op AliExpress al een tijd geleden. En ik wou het eigenlijk al heel lang een keertje proberen. Juist omdat ik het nog ken van vroeger. Volgens mij heb ik het vroeger niet al te vaak gedaan, als ik me een beetje zo kan herinneren. Ik kan me wel nog heel goed herinneren dat ik met die kraspennetjes van dat zwart, en dan moest je krassen en dan kwam er zo zilver of holografisch of iets gouds naar boven. Hebben ze trouwens ook bij AliExpress. Dus als jullie willen dat ik dat ook een keertje ga testen in het groot, laat het me vooral weten. En wat ik me echt nog goed kan herinneren, dat zijn die stiften waar je op moest blazen. En er kwam een soort van poeder uit. Dan had je zo'n tekening met allemaal van die stickervellen wat je dan kon loshalen. En dan kwam er een soort van zand op. En dan kreeg je een soort zandtekening. Geen idee hoe je het moet noemen. Ik weet ook niet echt hoe ik het verder moet uitleggen. Volgens mij is het echt zo'n jaren 90 dingetje. Maar dat is iets wat ik als kind echt heel veel heb gedaan. Of in ieder geval, misschien niet eens heel veel, maar iets wat echt indruk heeft achtergelaten. Nou, het schilder op nummer kan ik me wel nog herinneren. Maar het heeft me toen niet echt getrokken of zo, ik weet het niet. En ik dacht, misschien is het wel leuk als ik het nu een beetje ga testen. Want we zitten nu toch met z'n allen thuis. We zijn ons allemaal aan het vervelen. En ook ik vind het soms leuk om iets te doen wat gewoon niet al te veel denkwerk kost. Zo ben ik de laatste tijd heel druk bezig geweest met puzzelen. En ja, ik denk dat dit een beetje lijkt op puzzelen. En het is een beetje de tegenhanger denk ik van diamond painting. En hoewel me dat op zich best interessant lijkt om een keer te proberen. Ook dat, ja jongens, laat me weten wat jullie leuk vinden als ik wat ik ga proberen. Maar daar vind ik het eindresultaat niet heel erg mooi van. Want het is voor mij veel te glimmend. En ik hou niet van shiny tierenlantijntjes en zo. Dat is gewoon niet mijn ding. Dus dan zou ik het moeten weggooien. Vind ik ook zo zonde. Dus ik dacht, ik wil dit gaan proberen. Nou, het nadeel is wel, met heel veel, ja, die is leeg. Het nadeel is wel met heel veel van die schilder op nummer dingen, is dat het heel veel is nagemaakt van bestaande schilderijen en van bestaande artiesten. En die krijgen er geen credits voor, weet je. Het wordt er gewoon van gejat. En ja, dat is niet echt heel erg fair en niet echt heel erg eerlijk. Maar ik kwam dus een schilderij tegen waarvoor ik me iets minder schuldig voel. Want ik heb dus afgelopen jaar al een echt schilderij gekocht van deze kunstenaar. Hij heet Leonid Afremov. Leonid, mogen je rusten in vrede. Ik ben al, nou, zolang ik Pinterest heb, dat is echt al heel erg lang, ben ik fan van deze kunstenaar. En ja, toen afgelopen jaar de mogelijkheid naar voren kwam dat ik een schilderij van hem kon kopen, dacht ik, ja, dat moet ik doen. Heb ik trouwens ook een video van. Mocht je die nog niet gezien hebben, dan kan je die daar zo kijken. Leuke, simpele unboxing. Je ziet mijn gezicht helemaal vol verbazing, et cetera. Maar ik heb hier dus een echt schilderij van. Dus in dat opzicht voel ik me iets minder schuldig dat ik dus een beetje een, ja, gestolen ontwerp heb genomen. Maar ik heb ook op AliExpress diverse dingen gezien dat je bijvoorbeeld je eigen foto kan opgeven of zo. Dat het dan voor je werd gedaan. Nou, ik heb hem helemaal uitgepakt. Ik ben natuurlijk weer veel te lang aan het kletsen. Er zit dus een rol bij. Hier zit canvas op. Die zal ik zo even laten zien. Er zit van binnen ook zo'n schuimrol op. Dus dat is wel heel fijn. Ik ben benieuwd hoe lang die, of die echt al plat ligt. Dus dat ik er misschien een dag iets op moet gaan leggen. En er zit dus verf bij. En penselen. Nou, ik ben heel erg benieuwd hoe het allemaal zal gaan. Even kijken. Nou, je ziet ook het eindresultaat. Dat is dus in het klein. Ik weet niet of het een sticker is of zo. Ja, nee. Ja, nee. Het is geen sticker. Maar dit is in ieder geval het eindresultaat. En nu zit er dus ook een vergrootglaasje bij. Ja, om dat ook te kunnen gebruiken. Ik weet niet of ik het nodig ga hebben. Ik verwacht het niet eigenlijk. Want het is zo'n, hoor je dat? Vies, hè? Dus je hebt dit erbij zitten, een vergrootglaasje. Geen heel kleine plekjes zijn die moeten verven. Dat zie ik straks vanzelf wel. Wat ik zie, zitten er 3 penselen bij. En een ophangdingetje zelfs. Nou, als ik zie, op zich,
voor zo'n goedkoop setje. Zijn de percelen niet eens zo heel erg slecht. Ik denk wel dat ik mijn eigen percelen ga gebruiken, gewoon voor het geval dat. En deze hele kleine vind ik op zich niet verkeerd. Maar je... Ja, het is gewoon vanuit hele goedkope plastic. Moet je ook niet al te veel van verwachten, vind ik ook. En het is gewoon al fijn dat ze het erbij doen. Nou, is dit dus al die verfpotjes in? Wat ik heb begrepen is het olieverf. Nou, alles is wel nog gewoon dicht. We hebben dus allemaal nummertjes. Die hebben geen nummertje. Dus volgens mij is het gewoon zwart. En we hebben in totaal hebben we 18 kleuren. Waarvan één kleur dus ook dubbel. En één kleur geen nummer heeft. Dus zeg 19 kleuren hebben we. Dus dat is in ieder geval de verf. Leg dat even aan de kant. En het is geen AliExpress video zonder dat ik iets weggooi. Ben je klaar voor? Dat is te leuk. Ik ga hem eens openrollen. Gaan we kijken hoe het er nou precies uitziet. Oké. Nou, het is best groot. Lijkt een beetje op een wereldkaart. Met van die hoogtes erin. Wat je vroeger bij aardrijkskunde had. Aardrijkskunde. Daar doet het me eigenlijk een beetje aan denken. En er zit ook nog een papiertje bij. Oh, dat is ook nog eens een keer op papier in het klein. Oh, met omschrijvingen. Ik ga even lezen. A few minutes later. Oké, ik heb het allemaal gelezen. Ik heb een paar nieuwe dingen geleerd. Sowieso, je kon dit doek ook bestellen met een frame erbij. Maar dat vond ik gewoon te prijzig en daar had ik geen zin in. Dat betekent dus dat er wat rimpeltjes in het doek zitten. Nou staat erin dat ik die dus gewoon kan strijken om het glad te maken. Dus dat ga ik in ieder geval ook doen. Er staat ook dat je er anders gewoon boeken op kan leggen. Maar geduld en zo. Dus ik ga dat gewoon strijken. Ook ben ik erachter gekomen, het is dus officieel qua maat is het 16 bij 20 inches. Nou, wij zijn Nederlanders, geen idee hoe ik zo snel kan rekenen. Maar je ziet hier zo de centimeters. Ook is het geen olieverf, maar acrylverf. En het, ik was dus in de war, omdat het natuurlijk is gebaseerd op een olieverf schilderij. Daarnaast staat er ook heel duidelijk in dat de kleuren van het mini-voorbeeldje kunnen afwijken van de kleuren op het doek. Dus ik ben ook benieuwd in hoeverre de kleuren ook wel echt fel zullen zijn. De vergrootglas is voor kinderen en oude mensen met slecht zicht. Dus ik verwacht dat ik die niet nodig zal hebben. En, ik ben er trouwens denk ik achter. Er zitten namelijk ook van die oranje vlakken zitten dan zeg maar allemaal op. En ik denk dat dat is voor het zwart. Dus wat dan, want het heeft geen nummertje. En het oranje heeft ook geen nummertje. Heeft wel een nummertje. Nee, heeft geen nummertje. Dus ik denk dat dat dan is voor de verf zonder nummertje. En het valt me ook op, ze hebben het echt dummyproof gemaakt. Dus ook al heb je nog nooit iets gedaan met verf of wat dan ook. Er staat echt stap voor stap hoe je het beste te werk kan gaan. Nou, sowieso een tip die ze aangeven, die me op zich wel slim lijkt. Is dat je gewoon met één kleur begint, daar het meeste van probeert in te kleuren. En dan de volgende kleur pakt, et cetera. Dat je natuurlijk je kwast goed schoon moet maken tussen de kleuren in. Logisch. Dat je een potje water erbij moet hebben om alles schoon te maken. Ook logisch. En ja, het staat er allemaal echt heel erg duidelijk. Je hebt echt zo'n heel blaadje vol met instructies. Dus dat komt ook helemaal goed. Dus ik denk dat ik gewoon lekker ga beginnen. Ik ga eerst even het doek strijken. En dan gaan we gewoon lekker beginnen met verven. Ik heb er wel zin in. In het begin een beetje de gedachte had dat dit schilder op nummer een beetje zou denken aan puzzelen, ben ik ook begonnen in de hoeken, zoals je eigenlijk ook met puzzelen doet en met de randjes. Maar ik merkte al vrij snel dat dat niet echt de manier is hoe ik het makkelijkst en het fijnste te werk ging. Sowieso viel het me op dat de kleuren en de randjes allemaal hele kleine plekjes waren en ik kreeg op die manier niet echt het gevoel dat ik een beetje opschoot. En vooral in het begin, als ik zo'n creatief proces begin, vind ik het gewoon heel erg fijn om wat sneller even resultaten te zien, vooral in het begin, en vervolgens dan aan details te werken. Dat doe ik eigenlijk ook als ik gewoon ga tekenen of gewoon ga schilderen. Dus ik heb vervolgens de keuze gemaakt om eerst de grootste vlakken in te kleuren, in ieder geval die mij als eerste opvielen. En vervolgens met die kleur verder te gaan, totdat me dat ging vervelen, want ik vond het best wel eentonig om alsmaar met dezelfde kleur te werken. En vervolgens dan weer een ander groot vlak in te kleuren met een andere kleur. Ik heb dus met het maken van het schilderij echt lekker mijn tijd genomen. Ik heb het lekker rustig aangedaan.
Het viel me op een gegeven moment ook steeds op dat ik alsmaar onder de verf zat als ik klaar was. En dat is voor mij ook wel echt een indicatie dat ik het naar mijn zin heb gehad. Daar ben ik niet bezig met hoe mijn armen eruit zien of waar verf terecht komt. En dan eindig ik met verf overal, in mijn haar, op mijn gezicht, op mijn armen, op mijn kleren, noem maar op. Maar dat is wel een teken dat ik echt even in het moment was en even gewoon bezig ben geweest. En dat is hier ook wel echt het geval geweest, want geloof me, mijn armen en mijn shirt hebben helemaal ondergezeten. Dat zelfs Wouter ook af en toe me zo aankeek van, hoe zie jij er dan weer uit vandaag? En ik vraag me dan ook oprecht af, als ik dan daarna met de hond een stuk ga wandelen, want dat wassen dat doe ik dan pas 's avonds, want ik ben een beetje lui. Dan vraag ik me ook echt af wat die mensen dan denken, die me dan zo zien lopen. Vooral in dit dorp, want het dorp waar we nu wonen is echt zo'n ons kent ons dorp. En ik heb al een beetje het vermoeden dat wij bekend beginnen te staan van de nieuwe mensen met die bruine labrador die altijd met een bal zit rond te lopen. En waarschijnlijk ben ik dan nu die vrouw met die labrador die altijd verf op zich heeft zitten. Dus al met al heb ik het onwijs naar mijn zin gehad. Het enige waar ik gewoon echt tegenaan heb gelopen en echt manieren heb moeten zoeken om ermee om te moeten gaan, is echt de kwaliteit van de verf. Zo merkte ik dat de kleuren waar voornamelijk geel in zit heel slecht dekken. Denk gewoon aan de gele kleur, maar ook bepaalde groene kleuren en wat warme rode kleuren. En het viel me op dat niet alle kleuren dezelfde dikte hebben en dezelfde consistentie van verf. Zo had je inderdaad de minder dekkende kleuren die waren wat wateriger en wat dunner. En bijvoorbeeld de blauwe kleuren waar wat meer wit in zou zitten, die waren heel erg dik. Zo waren er zelfs enkele die waren zo dik al vanaf het begin dat ik er echt een beetje water aan moest toevoegen om het een beetje handelbaar te maken. Want ik had soms echt het gevoel dat ik met een dikke kwark die over datum is aan het schilderen was. Het was echt heel erg lastig. Wel heb ik daardoor een beetje moeten leren om dus de verf met een iets andere manier toe te passen. En dat is dat ik dus met de tijd gaandeweg steeds dikker de verf heb toegebracht en steeds minder streng op mezelf was. En ik denk dat dat het voordeel is van het design wat ik heb uitgekozen. En dat is dat het ontwerp van dit schilderij in deze stijl gewoon sowieso al heel erg speels is. Heel wisselend qua kleuren en qua vorm. En dat het wel een duidelijk beeld is, maar dat het niet een beetje precies is. Dus je hoeft niet de lijnen heel precies te volgen. En dat scheelde ook wel een hele hoop. Ik ben benieuwd hoe het zou zijn als je echt met een wat realistischer iets zou moeten werken. En je zou dus wat meer binnen lijntjes moeten blijven en zo. Dus dat scheelde ook dat ik niet heel precies te werk hoefde te gaan. En vooral met de kleuren die niet lekker wouden meewerken, dat ik die gewoon wat dikker erop kon smeren. En vervolgens verder kon gaan met de volgende stap. Ik zal trouwens ook de link van dit ontwerp, mocht ik die nog kunnen vinden, en een paar andere leuke ontwerpen die ik heb gevonden, zal ik allemaal in de omschrijving zetten. Mocht je dit nou ook een keer willen proberen, tag me dan eventjes, dan kan ik het zien en gebruik de hashtag Yasmini, want ik ben wel heel erg benieuwd wat jullie ervan vinden. En sowieso, hè, als jullie het al een keer hebben gedaan, laat me weten in de reactie beneden wat jullie ervan vonden om dit te doen. Ik heb wel het gevoel dat onze kat Red het heel erg leuk vond dat ik dit heb gedaan. Ze heeft echt veel meer erbij gezeten dan als ik normaal iets ga tekenen of iets ga schilderen. En ik denk omdat het ook natuurlijk wat langere sessies waren. Vaak als ik dit ging schilderen was ik 2, 3 of soms 4 uur zelfs wel bezig. Gisteren en eergisteren ben ik zelfs bijna 8 uur eraan bezig geweest in totaal. Dus ik denk dat hier in totaal wel 40, 50, misschien zelfs 60 uur werk in zit in totaal. En ik denk dat ze het daarom ook heel erg leuk vond. Want dan kon ze gewoon lekker erbij liggen, me een beetje helpen en een beetje knuffelen tussendoor. Ja, volgens mij vond Red dit ook wel een hele leuke video. Dat doet ze niet altijd namelijk. Het grappige is dat voordat ik überhaupt begon met het schilderen, had ik gedacht dat ik me vooral zou irriteren aan de kwaliteit van de kwasten. Want ik zeg ook vrij snel in het begin van ja, ik hou mijn eigen kwasten erbij, dan kan ik die graag gebruiken. Maar ik moet zeggen dat ik gaandeweg met het schilderen steeds meer de kleine kwastjes ging gebruiken die erbij zaten. De platte kwast die ik kreeg, die heb ik gewoon niet gebruikt. Die was ook veel te groot voor de vakken die ik eigenlijk moest inkleuren. Maar de kleine kwastjes heb ik vooral voor de details heel erg veel gebruikt. En dat plastic en dat lichte is me eigenlijk niet eens zo heel erg opgevallen. Dus dat viel eigenlijk echt heel erg mee. Wel heb ik een eigen penseel gebruikt voor de grotere vlakken, omdat dat op die manier iets meer opschoot. En ik heb wel het vermoeden dat de meer professionelere penselen, en het hoeft niet eens een hele dure te zijn, maar in ieder geval iets duurder dan zeg 2-3 cent per stuk, dat die ook de verf iets beter aanbrachten. Maar al met al vind ik het resultaat wel echt heel erg tof geworden. Ik vond het vooral heel erg satisfying dat je met de tijd steeds meer resultaat begon te zien. En dat ik zag dat ik steeds verder kwam en steeds meer was ingekleurd.
En terwijl ik deze voice-over ook maak, ben ik natuurlijk al klaar met deze schildering. En hangt die momenteel hierop in de studio aan de muur, zodat ik er ook een beetje naar kan kijken en erover kan nadenken, terwijl ik er met jullie over praat. En ik moet zeggen dat het vanaf een afstandje echt heel erg tof is geworden. Ja, de verf was niet fantastisch. De kleuren komen trouwens niet helemaal overeen met dit kleine plaatje. Dat heeft wel echt een paar afwijkingen, al is het een paar tinten. En natuurlijk is dat op het kleine plaatje zijn het echt egale vlakke kleur. En dat lukt met deze kwaliteit verf gewoon niet. Maar ik vind het wel echt heel erg tof geworden. Vooral van de verte zie je al die kleine foutjes niet. Je ziet gewoon het geheel. En dat is wel echt heel erg tof. En hij hangt trouwens nu gewoon op met washi tape. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe lang die gaat blijven zitten. Of het een keertje s'nachts wakker schrikt omdat de beest naar beneden valt. We zijn alweer anderhalve maand verder in werkelijkheid. Ik ben ermee begonnen begin mei. Het is nu alweer halverwege juni. Mijn haar is zelfs korter geworden in de tussentijd. En ja, ik heb dit keer echt lekker mijn tijd genomen dit te doen. Lekker een beetje ontspannen, relaxen. En ik moet zeggen dat deze hele ervaring was over het algemeen heel erg positief. Maar er zijn natuurlijk ook een paar negatieve puntjes. Iets wat voor mij gewoon niet zo slim was, is dat ik dat plastic, rubberen, gekke ding wat erbij zit, waar die omheen zat gerold, is dat ik die gewoon heb weggegooid. Want dat was eigenlijk heel erg handig geweest om op die manier goed te kunnen bewaren zonder hem steeds op te hoeven vouwen. Want dat probleem had ik op een gegeven moment. En dan was het dan met schilderen niet zo handig of het bleef dan een beetje aan elkaar plakken. Dus achteraf had ik dat bewaard om op die manier gewoon een beetje netjes op te kunnen bergen tussen sessies door. Daarbij zeggende is het ook een positief punt dat het me opviel dat dit heel makkelijk te pakken is, op te ruimen is. En je kan het weer makkelijk opnieuw pakken en ermee verder gaan. Het is veel minder rommel en dergelijke. Ze hebben een keer met Wouter zo'n tiny garden house gemaakt. En om dat te maken, ja, er kwam altijd heel veel opruimen bij kijken en opzetten. En dat is hier me eigenlijk niet. Je hebt gewoon een paar penselen leg je neer. Ik had een potje water, had ik dat klaarstaan. Die kon ik erbij pakken. En ik pakte gewoon de verf die ik moest hebben. En dat was het. Dus in dat opzicht was het gewoon iets wat niet al te veel tijd kostte qua romslomp eromheen. Zoals ik ook al zei in het begin van de video, is dat het me echt doet denken aan een puzzel. En dat gevoel krijg je er ook bij qua ontspanning en relaxte. Wel merkte ik vrij snel dat ik dus iemand ben die heel graag, heel snel, heel veel progressie wil zien. Dus toen ik eenmaal door had dat ik gewoon eerst de grote vlakken ging kleuren, ging dat in ieder geval al wat sneller. En had ik wat sneller resultaat. Want die kleine stukjes schilderen, dat merkte ik ook op het laatste gedeelte, dat kost gewoon ontiegelijk veel tijd voor vrij weinig resultaat natuurlijk. Want je moet echt kijken, oké, waar zijn al die nummertjes? En vooral op het einde heb je overal nog een klein puntje over die je nog moet invullen. En dat kost best wel wat meer tijd. Dus in dat opzicht was ik gewoon een klein beetje ongeduldig. Maar dat was denk ik ook omdat ik dus een video was aan het maken. Kijk, en dat is natuurlijk wel wat anders. Dus zal ik het nog een keer doen? Ik denk het wel. Maar zal ik er nog een keer een video over maken? Dat denk ik niet. Ik denk oprecht dat het leuker is om te kunnen doen. Gewoon als je lekker gaat ontspannen. En ik denk dat dit straks als het weer wat minder weer gaat worden. En dat we in de herfst en de winter gaan komen. Is dit wel echt iets waar ik zeker op terug ga komen. Het grootste minpunt wat ik heb is toch echt de verfkwaliteit. Ik begrijp het hoor. Het komt uit China. Het is AliExpress. Ik had niet verwacht dat het de beste kwaliteit zou zijn of wat dan ook. Maar ik zou het dus zelf fantastisch vinden als ik een keer iets zou kunnen vinden. Wat net zo'n mooie illustraties heeft en schilderijen. Of misschien zelfs mooier. En wellicht met wat betere verfkwaliteit. Dat je het op die manier gewoon het beste hebt van beide werelden. Vooral de kleuren die geel erin hebben zitten. Dus de groentinten en de geeltinten en de wat warmere rode tinten. Die merkte je echt dat die het minste wouden pakken. En vooral bij de geel merkte ik dat heel erg. Ik heb namelijk ook op één stukje heb ik een tweede laag toegevoegd. En het werd gewoon een hele andere kleur. Dus je zou het kunnen verbeteren. Je zou overal nog een tweede laagje op kunnen doen. Maar persoonlijk heb ik daar gewoon niet zo'n zin in. Maar ondanks dat vind ik het wel echt heel erg tof geworden. Vooral van de verte ziet het er prachtig uit. Als ik zo kijk op het scherm en op de camera vind ik het echt hartstikke tof. En je moet er echt met je neus bovenop zitten. Wil je die foutjes natuurlijk kunnen zien. En dat is vaak met dingetjes vooral als je het zelf hebt gemaakt. Voor wie is dit? Ik denk dat het is voor iedereen die het wel lekker vindt om een beetje creatief bezig te zijn. Misschien ook wel mensen die diamond painting misschien leuk vinden. Dan is dit eigenlijk hetzelfde, maar dan weer op een andere manier. Dus ik denk dat het voor die mensen ook heel erg leuk is. Ik denk dat het ook een goede is voor mensen die bijvoorbeeld nog een penseel gebruiken een beetje eng vinden.
Op deze manier kun je heel makkelijk oefenen met kleuren en met penselen zonder dat je echt hoeft na te denken over waar alles moet. Maar ik denk dus echt dat dit echt een heel erg leuk cadeautje dus is voor wie ook maar creatief is en die gewoon zegt, weet je, ik heb geen zin om altijd die lat heel erg hoog te leggen. Ik heb soms ook gewoon zin om, ja, een beetje gekke mensenwerk te doen. Niet na te hoeven denken en gewoon eventjes ontspannen. Iets wat we denk ik allemaal wel eens af en toe moeten doen. Zo, poes. Hi. Ja. Kom je erbij, gezellig. Ja. Ik moet zeggen dat deze dame hier vond het ook heel erg leuk dat ik dit heb zitten doen. Zoals je hebt gezien in de video heeft ze heel veel bij me gezeten. Ik denk dat dit over het algemeen gewoon heel erg rustig is en relaxed. Hè? Ja. Vond je ook gezellig, hè? Ja, het was gezellig. We hebben het echt naar onze zin gehad zo samen. Misschien was ze zelfs ook wel een klein beetje jaloers dat zij dit niet kon gaan doen. Ga je mee helpen met de video afsluiten? Vonden jullie nou net zo gezellig als Red en ik om deze video te kijken als dat wij het vonden om het te maken samen? Laat het dan weten door een like te geven op deze video. Abonneer je op dit kanaal als je het niet eerder hebt gedaan. En verder wil ik allemaal heel erg bedanken voor het kijken. Tot ziens! Thank you.